Beste muziekliefhebbers, wij hebben het vandaag over smartliederen en levenslappen. Een uiterst muzikale voorstelling die de donkere krochten van de 45 toeren singles onderzoekt. Kent u ze nog? U heeft er waarschijnlijk nog wel liggen ergens op een zolder. Want die singeltjes vertellen zelfs hun eigen verhaal. Ik heb daar voorbeelden van meegebracht. Bijvoorbeeld hier, Tony Corsari die zingt Ik ben verliefd op Zwarte Lola. Inderdaad, maar krijgt onmiddellijk ook concurrentie van Eddie Walli, want hij is stapeldol op diezelfde Lola. En wat zegt Lola daar zelf van? Geen enkel probleem, dat ene slippertje wil ik je nog wel vergeven, is de rest van de tekst. Ook beroepsgroepen worden niet vergeten. Jan, de zingende buschauffeur, zingt Ik ben de chauffeur van de bus, maar krijgt ook antwoord van de zingende tramconductrice. Alleen op de wereld zingt ze en ze zit inderdaad in een lege tram. Dit is een liedje, Och was ik maar bij moeder thuis gebleven, zeer populair in het begin van de jaren 60, maar werd ook beantwoord door Paula Dennis. Ja, was jij maar meer bij moeder thuis gebleven, zou ook wel kunnen. Dit is een single met een zeer merkwaardig opschrift. Bobby Martin zingt op algemene aanvraag twee grote hits van 10 jaar geleden, op algemene aanvraag. En de B-kant is Te laat. Dat is nogal logisch, denk ik. En dit verlangt natuurlijk geen nadere uitleg. Marco Reinders die zingt, liefste, ik heb AIDS. Wij beloven u een spektakel vol muzikale verrassingen en garanderen u een polonaiseloze avond. En al dat moois wordt gebracht door deze exclusieve vedetteparade. Dames en heren, Lien van de Kelder. Papa was gestopt met roken, want hij had het zelf gezegd. Maar hij heeft er weer in op. En natuurlijk kan ik het niet laten. Ik moet meedoen. Ik mag niet alleen presenteren. Ik moet ook meezingen. Alsjeblieft, mijzelf. Dus mijn meisje, het is maar even. Ik maak hem zo meteen weer uit. Vanaf morgen ga ik gezonder leven. Per fiets en veel vers fruit. En mijn bijna naamgenoot, Pieter Jan de Smet. Iedere dag rond 6 uur kom ik thuis. Moe en honger als een beer. Maar de laatste tijd is er iets niet pluis, want mijn moeder drinkt steeds meer. En dan heb ik voor u nog een bevel. En ondanks de foto zou ik toch willen vragen, loop niet weg.